Guten Tag, hola. Dit is de Spooszmeistah hier. So, de Geschaftsmaun, die hat nicht viel Schuld gehabt. En hij deed eigenlijk voor een job zum Schaffen bij Microsoft. En je weet, Microsoft is de wereld der höchste Computerplatz, Fabrik en so weiter. En so, hij deed eigenlijk voor een job als een janitor. En je weet, een janitor dat uitveen, Sicherheitsreinmerken, Fenstern reinwaschen en so weiter. So, die Universität bei Microsoft bekijkt sich seine Information. Sagte mir so, wie kann die annehmen? Mir fehlt bloß die E-Mail, dass ich die konnte Stunden checken und den Kontrakt. Well, sagt es man, ich habe kein E-Mail und ich will auch kein. Oh, sagt er, wird bei Microsoft, mir sitzen dann können wir die nicht annehmen, wegen das Microsoft und wir dann alles durch E-Mail. Dus man je Betrieb davon, je hebt buiten de Goosteling en zit dus een appelgarten. Hij kauft zich door 30 appel. En dan stelt hij zich door bij de eik, bij de Goos, een beetje wat op en ploen dat schotten heeft. Dan verkauft hij die appel door de mensen wat er voorbij gaan. En dan merkt hij 3 maal zoveel als hij voor de appel betaald had. Nächste dag waren. Dan gaan Monaten en Jahren voorbij. En dan heeft hij een dag zijn ene stuur, waar hij vrucht verkauft en so weiter. Voor jaar wieder heeft hij al 3 sturen. En bald heeft hij 10 sturen. En dan noemen hij een vriend. En vertellen van waarom dat je het lijkt heeft met appelverkijken. En al zijn sturen. En waar ik hij is. Als hij zijn vriend. Denk mal, hoe weet je waar zijn. Wanneer die e-mail had en op het internet weer. En computers kan en so weiter. Jo, sagt das Mensch, wenn ich E-Mail habe, wenn ich Computers kann, dann würde ich bei Microsoft Sicherheits reinwaschen. Have a good day. Bye bye.